Mijn naam is Luc Hensen, ik ben 24 jaar, woon lekker in Eindhoven, dus alles is dichtbij en ik volg de opleiding toegepaste psychologie. Puls is een hele gave organisatie dat een innovatieve minor aanbiedt. Wat we hier doen is, het is een innovatieve, vrijere onderwijsconcept waar studenten met challenges, noemen we dat, hier aan de slag gaan. Mijn taak is hier afstuderen. Ik doe hier een onderzoek naar uitstelgedrag. Ik heb hier ook de minor gelopen en zo ben ik in contact gekomen met ze. En dus ook mijn afstudeerstage gevraagd hier en dat vind ik een hele gave ervaring. Ik wil echt weer studeren, ik wil echt weer een structuur hebben, een patroon hebben, mezelf ontwikkelen. Uiteindelijk georiënteerd op toegepaste psychologie. En het beviel mij, ik dacht ik ga dit doen en ik ga het halen. Eerst en tweede volg je hoorcolleges, werkcolleges, net anders het stof leren en dan krijg je een tentamen. En die vaardigheidsvak was altijd coachen, gesprekken, adviesgesprekken. En dan ga je echt oefenen in de klas samen met docenten, studenten. Dan ga je simulaties doen van bepaalde scenario's. En ja, dat was af en toe even spannend, ja. Dat weet ik nog wel. Maar dat is wel heel gaaf om te doen. Maar nou, natuurlijk wel een stage wordt er wel van jou gevraagd. Wat wil jij leren? Wat wil je bereiken? Wie ben je als persoon? En dan ga je daar meer naar kijken. Dan ben je wel meer vrijer. En natuurlijk ook in de keuze welke stage je wil gaan doen, welke minor je wil gaan doen. Tijdens mijn stage ben ik heel fijn begeleid. Nou, in het vierde ook. Wekelijks gaan we het hebben over scriptie, samen met andere studenten. Momenteel is de begeleiding iets anders door de coronasituatie helaas, omdat het moet vaker online. Maar dat, ja, ik ervaar het nog steeds positief. Bij de stage had ik een docent, daar vond ik echt, die wist precies wat ik nodig had om me verder te ontwikkelen. Ze zei ook tegen mij altijd, blijf vasthouden van waar jij energie van krijgt. Blijf vasthouden wat je enthousiast vindt en ga daarmee door. En ik ben ook nooit vergeten. En uiteindelijk, ik denk nog steeds aan die docent die daar heeft gezegd. Sociale psychologie, psychodiagnostiek, al die kennis die moeten we laten gebruiken. Maar de ontwikkeling als persoon, daar vind ik wel een hele mooie ervaring die ik vooral in de derde en vierde van toegepaste psychologie heb meegemaakt. Door de verschillende stages die je hebt. TP biedt natuurlijk mogelijkheden om te groeien. Die mogelijkheden zijn er, maar een student moet die wel natuurlijk ook wel aangrijpen. Toegepaste psychologie is zeker een opleiding waar je je wel heel mooi kan ontwikkelen.